Even kopvorm. Oren 9, 8. Vleugels kan er wat strakker dragen. Je gaat ze nou op een stut. F3 kleur. F kleur. En dan mag je erbij zetten, tenen wat krom. Tenen wat krom. Kijk, die nagels zijn een beetje lang, die hadden ze eerder moeten knippen. Zie je dat? Ja. U bent niet tevreden over de tenen? Nee, de tenen zijn krom. Je kunt ook goed zien als je de camera inzoekt. Dat de teentjes helemaal krom gegooid. En dat komt dat ze te laat geknipt hebben. Het is een tentoonstelling, een schoonheidswedstrijd, daar letten we dus ook op. En u gebruikt ook allerlei termen. Wat voor termen gebruiken jullie zoal? Wij gebruiken de termen F, dat betekent fraai. En het uitmuntend, maar dat gebruiken we niet zoveel. Want dat kom je niet veel tegen. En het meeste wat voorkomende is ZG. En dat is zeer goed. Dus er zit tussen fraai en goed. Het is net even dat je op school zit. Je hebt een goed rapport of je hebt een zeer goed rapport. Zo in die termen moet u maar eens zien. Nou, als ik een ZG op mijn rapport had, dan was ik zeer tevreden. Nou, wat dacht u van mij? Hallo. Hallo. Andy. Ik ben de keurmeester. Jij wou je hamster laten keuren? Ja, nou, hij was denk ik hier tussen gegaan met zijn pootje. Dus... Oh jee, nou dan gaan we even kijken wat er aan de hand is. Waarom ben je hier? Nou, omdat de hamster, die staat daar, die heeft denk ik het pootje, ja, het is het hokje gedaan. Dus hij was dik en ja, en het was ook allemaal bloed. En wanneer is dat gebeurd, dat ongelukje? Eergisteren volgens mij. Eergisteren, ja. Nou, anders nou, kijk, het is nou dik. Het is een beetje gewond, hè? Ja. Dus dan moet je moeder een klein beetje zalf op doen. Als jij je geschaafd hebt, die zalf doe je er een klein beetje op. En als het nou niet overgaat, dan ga je dan even naar de dierenarts. Hé? Oké. Ja. Dus gewoon zelf als je gewoon niet speciale zelf of zo. Nee, gewoon als jij je geschaafd hebt, dan weet je moeder wel. Hé? Maar keurmeester, Ja. het wordt niet ZG voor het pootje, of wel? Nee, het pootje is een klein beetje beschadigd, hè? Ja, hij is een beetje zielig. Maar komt dat nog wel goed? Ja, dat moet met rust, want het is gewoon gekneusd. En daar we zeggen, je moet met rust en heel veel liefde geven. Veel in de handen, veel knuffelen. Ja. Hè? Dan krijg je knuffelwarmte. Dan groeien ze van.